Waarop mensen, ik ben Zoontje van Gebroeders Wolf en we zijn wederom bij Kid Delisha in Icon Antwerpen. We gaan vandaag weer even een paar mensen vragen stellen en ja, kijk hoe scherp ze zijn. Loop mee. Yes, goedenavond, ik sta hier naast. Mila. Mila? Ja. En? Shanti. Shanti, Mila en Shanti. Moeder en dochter? Ja. Oké. Ik heb, kom maar iets dichterbij, ik bijt niet, Ik heb best wel pittige vragen. Ik begin bij de moeder, ja? Ja, doe maar. Vindt u dat bodycount belangrijk is? Ja, tuurlijk. Waarom? Ja, ja, ik vind dat het moet mooi blijven, toch? Sorry? Het moet even mooi zijn. Huh? Bodycount mensen te halen of verbouwen? Of het bodycount is important? Tuurlijk, het is important. Die kon. Maar bakit dat niet, hè? No, bodycount. Precies. Juist, precies. Oh. Is het important? Een paar regen? Zie. Die kon. Ja, aan je koe. En dan mensen daar op hier. En hoe mensen het op? Nou. Bon, en jouw antwoord? Maakt niet uit als het ervoor is. Wat zei je? Maakt niet uit als het ervoor is gebeurd. Als het voor jou is gebeurd, maakt niet uit. Oké. Wat is je bodycount? 1. 1. 2. 2. Echt? Oké. Mijn volgende vraag. Die stel ik ook aan u. Een dochter als een hoer of een zoon als een gay? Liever mijn dochter als een hoer. Waarom? Niet mijn zoon gay. Waarom? Nee, zeker niet. Waarom? Nee, voor mij is schande. Schandalen. Dus ze mag een hoer worden? Ja, mijn dochter, maar niet, niet mijn zoon gay. Wat vind je daarvan? Ik wil zeggen zoon als gay toch? Waarom? Ik wil dat mijn dochter een hoer is. Niet? Nee. Maar je zoon wel een gay? Ja. Ik heb daar geen problemen mee. Dus u krijgt een kleinzoon als gay? Ja, kijk. Zij moet niet echt een hoer zijn, maar ja. Liever dat een vrouw doet dat anders dan een man, hè. Maar waarom? Ja, ik vind dat een beetje apart. Een beetje mannen gay. Ja? Ja. Dat is mijn mening. Oké, dan ik ga mijn laatste vraag aan jullie beiden stellen. Jullie mogen zelf kiezen wie antwoord gaat geven. Wat is de raarste plek waar jij of u ooit seks heeft gehad? Laatste plek. De raarste plek. Ja. Oh. Moet ik haar oren dicht doen? Ja. Bij een bekende plek in Parijs. Eiffeltoren. Ja? Leg uit. Ja. Het was bij de Eiffeltoren een leuke plek. Ja? Herinnering. Was het druk? Nee, waar wij waren niet. Nee, daar niet. Tuurlijk. Geheime plek. Ja. Zeker. Was wel leuk. Ja, zeker weten. Ja? Mooie herinnering. Je zal het nooit meer vergeten. Zeker niet. Oké, dankjewel ja. Dankjewel voor uw eerlijkheid ook. Dankjewel. Je naam is? MC. MC. We gaan een foto maken of? Grappen? Oh, oké. Oh, Jam Bands. Mooi begin. Pakken papi. Luister dan, boys. Telt bodycount. Telt bodycount voor jou, voordat je met een meid gaat. Body count? Ja.
Body count. Dus 90, 60, 90. Nee. Hoeveel jongens jouw vriendin naar bed is geweest? Dat Met vraag hoeveel jongens jouw vriendin naar bed is geweest? Is dat belangrijk voor jou? Jawel. Ja, wil je dat weten? Ja, Dus als je net een meisje hebt leren kennen, ga je haar vragen van wat is jouw verleden? Nee, dat ga ik niet doen. Dat sowieso niet. Maar Uiteindelijk wel. zit dat een puta konje zien met het ding te Als makkelijk haar zien. body count hoog was, zouden we weten. Se o body count alto, nós estamos mirando. Se me sabe pro body count, ik kan proberen. Voorbeeld, wacht. Oh, de body count opi na pavilhão como é aqui, sabe? Ai, um pergunta. Een zoon die gay is of een dochter die prostituee is? 2023, papi. Se eta hoer para Suseng, dat zijn het atrás Suseng. Portanto, kan sami in het begin, nós estamos com sami, muito pequeno nada hoje, não passa em jemin bubisabo. Zoon, homo, ja, naturaleza. Ja. Ik ga voor die gay zone. Ja. Geen dochter die prostituee is? Nee, mijn dochter niet. Nee, is goed man. Dit is het dan, thanks. Oké mensen, ik sta hier naast. Wat? Naast wie sta ik? Stephanie. Stephanie, ik heb een paar vragen voor jou, ja? Vind je dat bodycount belangrijk is? Nee, Waarom niet? omdat je moet die persoon het verleden toch accepteren. Mijn Dat- bodykant is ook geen 5 of zo, hè. Dus 50? nee. Dat ook weer niet, hè? Wat dan? Nee. Kijk, ik vind gewoon dat als je iemand leert kennen, moet je die persoon accepteren voor wie die persoon was in zijn verleden. Met 40 bodycount. Kijk, als Zo- ik iemand zo- leer kennen, zijn bodykant boeit mij niet. Als hij mij goed kan neuken, boeit het mij niet. Zoals Frenna zegt, standje 69, al is je bodycount 69. Ja? Ja? Luister, ik doe niet aan de bodycount, want ik ga jou niet judgen op je bodycount. Oké, wat is jouw bodycount? Ik denk 8 of zo. Valt mee. Ja. Wat denk je dat ik ben? Ik ben geen 18. Je bent jonger? Oké, want we staan in een club. Dat zou niet... Ik ben 22. Oké. Mijn volgende vraag voor jou, ja? Wat is de raarste plek waar je ooit seks hebt gehad? Nee. Oké, wacht. Ga maar denken. In een auto. Maar is dat raar? Wat is daar raar aan? Ik weet niet. Voor sommige mensen is het raar, toch? Oké, maar wacht. Waar in de auto? Ja, op de achterbank natuurlijk. Is normaal. Nee, dat is de raarste plek. Echt? Niet in het bos of zo, nee. Ook niet raar. Ze doen het op festival tegenwoordig. Ik hou niet van festivals. Oké. Ik heb nog een vraag voor je. Oké. Een dochter als een hoer of een zoon als een gay? Ik accepteer allebei. Als het mijn kinderen zijn, accepteer ik ze allebei. Ja, echt? Dat maakt jou niet uit? Nee, ik ga mijn kinderen accepteren hoe mijn kinderen zijn. Als zij homo wil zijn, als zij lesbisch wil zijn of hoer, Nee. maakt niet Oké, uit. I don't give a fuck. Nee, is Als goed. zij zich maar gelukkig voelt. Duidelijk. Van mannen gaan verplichten van ja, je moet met vrouwen zijn, dit, dat. Terwijl hij helemaal niet blij is. Dus accepteer het. Goedenavond, ik sta hier naast. Sabrina. Ja. Heb je het naar je zin? Ja, alleen de leeftijd is wel een beetje laag. Ja, Komt door die artiesten. ja. Wat had je verwacht dan? Ja, ik had geen verwachting hoor. We gingen gewoon spontaan. Oké. Misschien ga je eens lekker zo een beetje Caribische muziek dansen. Ja, sowieso. Caché. Ja. Juist, Ja. dus je kent ze wel. Ik ken ze wel, ja. Ik heb een paar gewaagde vragen. Ja? Ja. Telt bodycount van een jongen, of voor een man in ieder geval, voor u? Voor jou. Sorry, ik hoorde je niet. Telt bodycount van een man. Wil je dat weten? Nee. Nee. Maar ga je dat wel aan jou vragen? Nee, als ik het aan hem vraag, dan mag hij het aan mij vragen. Maar laten we het er gewoon niet over hebben. Maar wat als hij het vraagt? Ja,
Ik zou willen weten waarom hij het wil weten. De reden daarachter. Ik bedoel, het is niet dat ik me ervoor schaam, maar ik wil wel weten waarom iemand het vraagt. Jij vindt het niet belangrijk om die van hem te weten? Nee, iedereen heeft een rugzakje, dus nee, ik wil het niet weten. Oké. Telt lengte. En dan heb ik het niet over lichaamslengte. Nee, het telt wat je ermee doet. Ja, maar je kan ook overdrijven, hè? Hij kan klein zijn, maar hij doet gewoon goed. Ja, maar kijk, je hebt klein en je hebt te klein. Maakt niet uit, klein, maar het werkt goed. Je geniet ervan. Oké, ja, dat is het belangrijkste. Ja, Stel voor, als hij groot is en hij kan er niks mee, ja, dat is fucked up. ga je hem leren dan? Ja, sowieso. Als hij de moeite waard is, wel ja. Ja. Dus eigenlijk maakt het niet uit. Nee, klopt. Als je echt om diegene geeft, Dan maakt het niet uit, nee. dus dat. Ja. Dat was het. Ik hou het hierbij. Ja? Dankjewel. Ja? Goedenavond. Ik sta hier naast Jacqueline. Jackie. Shaki. Beter. Papiamento, no? Sim. Bom. É por minha pergunta, Pablo. Botar aí que o body count tá importante? Body count? Body count. Que aceita? Body count tá quantas pessoas vai dormir com ele? Isso sei. Isso sei. Não, me deve tirar legal. Não, é isso um pouquinho da boca. Não, me deve tirar legal. Eu quero. Oh, fácil tá, botar aí é importante. Se botar uma piano com ele, é importante. Não, não. De como? Isso aí é passado, não. Bom, Esse aí tá passado. a que body count. Isso sei. Isso sei. Isso. Eta 10? Oh, amor. 20. Não, 20 não. 20 não, dus eta denk ik de 10. Sé. Não se pode aceitar isso aí. Me tem pergunta mais, como é que é roupa mais fácil para você? Yumu é como pu ou yumu como gay? A mim tem distinção. Não? Não. Dus yumu é também. Eu tenho que aceitar, não. Basta ter esse sangue. Não, senta um pouco. Basta estar feliz. Basta estar feliz. Sé. É bobiba com que? Temos que saber. Basta estar feliz. Com que? Basta estar feliz. Sua felicidade é importante. Botem you? Não, ainda não. Não. Ainda não? Não. Assim, uma pergunta mais. Dá vai. Bom. É lugar de mais estranho que vai chegar a sexo. Qual que vai para social media? YouTube vooral. YouTube? Não, estou um tempo a mim mesmo. Me quer raspar, bo, pero vou dizer dal vai numa. Coño. Não, me trago social media. Eu respondo a minha refiro aqui, contestação. Contestação? Kant comida, desweg brug. Pobre gewoon. Corsol. Emma. Orobobat. Wat erbij. Punda. Waarom erbij ba na punda neem te corda brug grande. Bunny movies. Sim, sim. Rustig aan noord. Sé, maar duga. Wat tem na awa da bati. Nou, avond dat bat. Dank je hoor. Oké, dames, goedenavond. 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 Jullie komen uit Polen. Polen. Ja. Maar jullie, waar wonen jullie? Wat blieft? Waar Waar wonen wij? In Deurne. Deurne. Ja. Daar te vinden. Deurne Noord, ik ben Deurne Zuid. Oké, hoe lang woon je al daar? Ik ben hier geboren in België. Oh, dus dan kom je niet uit Polen? Jawel, mijn ouders komen uit. Ja. Ik kom uit België. Jij ook? Nee, ik ben geboren in Polen. Ja? Ja. Oké. Hoe oud was je toen je hier naartoe kwam? 4,5. 4,5. Ja, maar ik ben steeds minimum 4 keer per jaar in Polen. En Duitsland. Die accent, jongen. Ik heb een vraag voor jullie, ja? Hoe oud zijn jullie? 21. 20 vandaag. 20. Oké. Ik begin met jou dan. Jij bent jonger. Is lengte belangrijk voor jou? Een lengte, ja. Niet van lichaam, maar lengte van...
antwoorden. Zeg het maar. Zij is maagd. Dat is mijn zus. Dat was niet mijn vraag. Welke oké. lengte dan? Is lengte voor jou belangrijk? Zeker. Plus 21. Ik vroeg niet of ze maagd is. 21 plus, sorry. Wat blieft? Lengte, ja. Is dat belangrijk voor jou? Niet Heel lichaamslengte, hè? Lengte van daar beneden. Ja, ik weet het. Ja. Het moet Grootte, minstens mijn dikte. spiraal aanraken. Het moet pijn doen. Hard. Ja? Ja. Je weet, ja. Je wilt- Jij moet mij laten roepen. Yeah, daddy, do it like this. Dat wil jij. Ja, zeker. Dus als het te klein is? Ah, wacht, iemand. Als het te klein is? Dat is je zus echt. Nee, dat is mijn vriendin. Maar vriendin? zij is geadopteerd door mijn moeder, zo gezegd. Het is wel een kinky vriendin heb jij. Wat Ben je ook blieft? zo? Wat blieft? Je hebt een kinky. Nee, wij zijn tegenovergestelde. Zij is kinky, ik ben kei rustig. Ja. Body count. Body count, 0. Jouw body count is 0. Ja. En van haar? Wat is jouw body count? Wat? Wat? Wat blieft? Wat blieft? Kijk, mijn lijst zit in mijn mommybag. We waren gestopt met haar te tellen bij 42. Dat was vorig jaar. Zo. 60, 69. Lekker, man. Daarmee ga ik trouwen. Ga maar verder genieten ja, van jullie avond. Zeker. Veel man. plezier. Jij ook. Jij ook. Nee, ik ben wel benieuwd naar één ding, hè. Ja. Wat is de gekste plek waar jij het ooit hebt gedaan? Nee. Wat, met de chirurg? Park op Stuivenberg. Wat zeg je? Vorige week, park op Stuivenberg. Oké, wat is de freakste wat de man ooit bij jou heeft gedaan? Of jij bij je man? Jon, je moet gewoon met een Tsjetsjen naar bed gaan. Die laat je zien wat seks is, Jon. Wat seks, echte seks is. Ik volg het niet meer, ik hoop dat jullie het wel hebben gevolgd. En ik laat het hierbij dan. Ja, geniet van je avond. Ga Tsjetsjen, lekker dansen, joh. zeker. Ja. Ga- Goedenavond, ik sta hier naast Shamila, Shami. Shami. Shami, ik heb een vraag voor jou, ja? Ja, is goed. Vind je dat bodycount belangrijk is? Body what? Bodycount. Wat de fuck is dat? Met hoeveel mensen je hebt geslapen. Dus stel je voor je praat met je hebt een date. Vind je dat belangrijk om te weten? Nee, is niet belangrijk. Waarom niet? No, kima si propino te makai. Wat wij nu gaan doen, dat is belangrijk. Wat is jouw bodycount? 2. En nu zonder lachen. 5. Wow, ik ga naar deze kant. Vind jij dat bodycount belangrijk is? Eigenlijk niet. Waarom niet? Want ja, ik weet het echt niet. We zijn, iedere mens is gelijk geschapen door God. Dus ja, als man wat jij kan doen, kan ik ook als vrouw doen. Wat is jouw bodycount? Wil je echt niet weten, Jan? Ik wil het echt weten. 100 plus. Echt? Echt. Noem minimaal 10 namen. Oké, nee. Kom. Kom. Ik heb een vraag voor jullie allebei. Een dochter als een hoer of een zoon als een gay? Maakt niet uit, echt niet. Allebei. Allebei? Maakt er echt niet uit. Nee? Allebei. Maar liever... Binnenkomt. Hun leven, dus zij bepaalt. Maar je accepteert het? Tuurlijk, 100%. Die geloof ik wel, maar die 100 niet. Kan ik je niet helpen dan? Dankjewel, ja. Wacht gedaan. Doing here? You know, we are French, and we're just here for the holidays. We're just here from, you know, for the mood. We're just chilling here. Do you like the music? Yeah, we enjoy the music. That's the kind of music that we listen to. Yeah. Okay. Do you like Caribbean music? Like bachata, salsa? Yeah, we like it. But we discovered this music here. Okay. Maybe you will go dance the next group. Of course. Do you know Caché? You know what? You ever hear of Caché? Yeah. Do you know the group Caché? Just a little. Okay. Teach me. I can dance, man. I'm white. No, you can dance. I know you can dance. I man. can't, man. I'm serious. I'm dead serious. Show I'm me. dead. Show me.
Just a little bit. Let's No, go. no, I can. Let's go. But the question of the day: Yeah. is body count important for you? Body count for men? Doesn't count. For your lady? For- You just met her? No. The body count for a lady, of course it matters. Of course. Why? Of course. It's her breast. You know, I can be with a lady that has slept with a lot of men. I cannot. What's your body count? If she ask you, My body count more than one. what? More than one? More than one. My body count more than one. Okay, you slept with more than one girls. Yeah. And why do you want to know the body count of the lady you just met? Honestly. Let's Because she's a lady. You think we are men, we can do whatever we want. for a lady, less than 10. Less than 10. Less than 10, yeah. It's 9.5. If it's 2.5, it's okay. It's all right. 9.5. Yo, 9.5. Sorry? What's the meaning of a half? He put it in, but he didn't come. Okay. Do you prefer a son that's gay? What? A son that is gay? Yeah. Or your daughter is a No. whore? Honestly, The daughter. no. I prefer my son is gay. Yes? Why? Yeah. Why? You know, I'm okay with all of other sexuality. You know, if my son is homosexual, that's all right. But I don't want my daughter to be, you know, with a lot of men. No. Why you say? Tell me your opinion. I prefer my daughter to be a whore because, bro, listen. God, what is with God? Adam and Eve, not Kevin and I don't know and Doriak. Bro, you can't have a gay person in your family. I can't afford it. No. I prefer that my daughter is a whore, and then I can correct it. But if my son is gay, he likes men, You can correct it. I can't do anything. That's What? Imagine your son is gay and he's coming to you for opinion about dicks. That which side shall I take or something? No. That's my son's sexuality. You know, it regards him, not me. No, but if your son were straight, you would give him some advices. Why don't you give him advices when he's gay? Why? No, just because I'm not homosexual, so I'm not a girl. So, you know, I can give him advice. You know, with the girls, I can give him advice. You know? Yeah. Okay, guys, thanks. That's it, man. Yeah? Thanks. Enjoy it. Appreciate it. Enjoy it, man. Yes? Thanks. Ik heb een paar vragen voor je. Ik hoef je niet eens voor te stellen. Ze weten wie je bent. Vast wel. Mafia meid, vind je dat bodycount belangrijk is? Dat body? Bodycount. Body count. Of het belangrijk is? Super belangrijk. Waarom? Ja, weet je, het maakt je confidence, het laat je je zeker voelen. Het ligt aan de persoon zelf, maar voor mij super belangrijk. Oké. Dan heb ik nog een vraag voor je. En dan is dit de laatste. Een dochter als een hoer of een zoon als een gay? Een zoon als een gay. Waarom? Omdat ik gay friendly ben. En ik heb zelf die hoerenpad geleefd. Dus ik wil het niet voor mijn dochter. Dus dan maar een zoon als een gay. Niet voor je dochter hebben? Nee, wat ik ben geweest, hoeft zij niet te zijn en ook niet te worden. Heb je er spijt van? Ik probeer van niks spijt te hebben in mijn leven. Weet je, want tegenslagen maakt de mens. Maar nee, ik heb geen spijt. We leven maar één keer en mijn leven is een hele bagage, dus ik ben er blij mee. Oké, is goed, dankjewel, ja? Alsjeblieft, papiet. Ik sta hiernaast. Rovengelo, man. Rovengelo? Ja. Broer, 3 vragen heb ik voor jou. Is goed. De eerste, vind je dat bodycount belangrijk is? Is niet belangrijk, man. Waarom niet? Ik zeg je eerlijk,
bodycount is niet belangrijk, want ze moet eerst... Ja, ik weet niet man. Ze moet... Kijk, bodycount is belangrijk, want hoeveel mensen of hoeveel jongens ze heeft genukt, maakt niks uit man. Als het bij jou de laatste is goed. Oké. Wat is jouw bodycount? Mijn bodycount is 5 man. Wat zei je? 5. 5? Ja man. Hoeveel heb je eraf gehaald? Ik heb niks eraf gehaald. Waarom lach je Matties? Waarom lacht die Matties? Ik weet niet man. Oké. Laatste vraag voor jou. Een dochter als een hoer of een zoon als een gay? Een dochter als een hoer man. Waarom? Ik wil echt geen zoontje homo man. Nee man, dat kan echt niet. Waarom? Mijn zoon kan geen homo zijn, dat kan gewoon niet. Waarom niet? Nee, dat kan gewoon niet. Geen reden, maar het kan gewoon niet man. Dan heb ik liever een dochter als een hoer man. Broer, hij komt thuis, hij zegt tegen jou, papa ik vind Juni leuk. Nee, dat kan niet zo. Kon je vindt je Juni leuk? Hij denkt, kon je zo? Nee, dat kan niet man. No. Dochter als hoertje man. Waarom niet? Nee, zo, dat kan echt niet man. No, wat vindt Juni leuk? Oké, is goed, thanks broer. Ja? Jana, alles goed? Ja hoor, met jou? Vorige keer hebben we je al geïnterviewd. Ja, klopt. Heb je er vandaag weer zin in? Ja, gewoon normaal. Oké. Ik heb gewaagde vragen vandaag, hè? Okay. Kom maar op. Telt lengte voor jou? En lengte heb ik niet over lichaamslengte, maar die lengte. Ja, ik stel het wel fijner binnen als een man langer is dan ik. Ik heb het niet over lichaamslengte. Ik heb het over die lengte. Oh, gewaagd. Ja. Telt het voor jou? Belangrijk. Lengte en dikte. Lengte en dikte? Hij kan wel lang zijn, maar ja, als het dit is dan... Hij moet lang en dik zijn? Ja. Ja? En als je nou kort en dik is? Hangt er vanaf wat je ermee kan. Dus dat. Stel voor hij is lang, maar hij kan er niks mee doen. Ja, dan heb je er niks aan. Dan heb je niks aan, juist. Klopt. Maar je vindt het wel belangrijk dat het lang is. Ja. Lang en slap, telt niet. Ik wil wel wat graag voelen, ja. Ja, wil je meedoen? We zijn gewaagde vragen, hè? Ik ben echt voor de trio. Jij mag roken. Ja? Lekker man. Met camera en alles, oh geweldig. Vertel, doe je mee met mij schatje? Hou je van trio? Doe je trio? Geen commentaar. Doe je geen trio, mami? Ja, we doen kwartet. Hey, jullie zetten me echt in de tory. Ja. Beveiliger is gelijk heel voor de camera. Jeetje, dat is helemaal interview. Wat een interview is dit. Maar in ieder geval, Ja. Oké, andere vraag. Telt bodycount voor jou? Van een man? Ja. Nee, niet zozeer. Ik hoef niet te weten wat hij heeft gedaan voor mij. Bodycount, dat is voor mijn tijd. Oh, bodycount. Ja, nee. Nee. Telt niet? Nee, ik hoef niet te weten. Nee? Nee, het is voor mijn tijd. Maar ga je dat Ik dacht wel... dat hij vroeg wat echt niet mag bij een man. Ik dacht dat hij vroeg wat echt niet mag bij een man. Wat mag echt niet bij een man dan? Een mond die stinkt, zweetvoeten en geen geld. Het zijn 3 dingen waardoor je gelijk door kan lopen. Wat mag van jou niet van een man? Wat mag mij niet van een man die meerdere vrouwen heeft. Een man die veel vrouwen? Ja, meerdere vrouwen. Meerdere vrouwen? Ja. Maar in ieder geval, bodycount, mag hij wel aan jou vragen? Zou je eerlijk daarover Hij zijn? mag het vragen. Ik weet niet of ik daar eerlijk over zou zijn. Hangt van de persoon af, denk ik. Hangt van de persoon? Ja. Als ik al kan inschatten van, je gaat de hele tijd over bitchen, dan hou ik het gewoon voor me. Kan je, Daarmee zeg ik niet dat mijn bodycount hoog is. sta jij in de positie dat je daarover geheimzinnig over moet zijn? Jij zelf, persoon? Nee, dat niet. Dus als ik jou nu vraag, wat is je bodycount? Ga ik het je niet vertellen. Waarom niet? Omdat ik het niet ga delen met heel Rotterdam. Oké. Is het zoveel dan? Nee, dat niet. Gewoon is jouw privé? Ja.
Voor mij mijn partner, maar niet... Is goed. Dat was het. Oké, thank you. Nou, hoe weet toch? Geniet van je. Oh, Tito. Rustig, man. Me tem 3 perguntas, papo. Vai. Depende com muito momento se é para você. Bom? É para mim. Sabe. Botar aí com body count. É importante. Depende quem não chama de mim. Depende quem não chama abotim. Se você arriva dar sim, não, tá. Bom. Keep o body count. Não. Não, sei não. Me trabalho com pergunta, mas papo. Yumu é como puta ou yumu como gay? Nenhum dos. Botou quis? Não, fam. Oh, nenhum dos, wa. De cono? Com. Nenhum dos. De cono? Eu te quero assim traiu. Me tem basta castigo, cara. Don't like that, mas é Aô. É lugar de mais estranho como é que assim sexo. No me bisa mi auto que conai. Hotel mira estreia não sai de chegar. Tem balcão em hotel, wa. Balcão? É lugar de mais estranho? De hotel, wa. É. Qual hotel é esse? Não, resta sim. Thanks, bro. Mensen, dit was het weer. Vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal Gebroeders Zwolle. Like, deel en volg ons op Insta. We hebben ook TikTok, volg ons ook daar. Ik ga het hierbij laten. We zien jullie in de volgende aflevering. Ciao!